Welcome students of HAVO 4. Welkom studenten bij dit filmpje over de olieindustrie. So I've given you a piece of text, or I will give you a piece of text during class. En die heb ik genomen van Nos Passado. Die tekst is best wel ingewikkeld. It's pretty complicated. Yeah? Tekst is complicado. Dus ik ga het met jullie doornemen. Ik gebruik Engels, papiamento quibra, het beste wat ik kan doen. En wat Nederlands, want het is toch Nederlandstalig onderwijs. En we gaan de tekst doornemen van het hoofdstuk van Nos Passado, de oliebaronnen. En we hebben het over de olieindustrie. Ja, daar hebben we het over. Laten we het eerste stukje even bekijken. Je hebt de tekst ook. En ik ga hierna, I'm also going to make a video about the questions, over de vragen, mi adunabo durante el lesna. Ja, I gave you during class, I gave you questions. Die vragen, daar ga ik ook een filmpje over maken. Laat ik nog zwak. In de 19e eeuw, dus dat is de periode 1800-1900, begon in Europa de industriële revolutie. Die zou je moeten kennen. De industriële revolutie is een grote verandering in korte tijd. Un cambio grande in tempo cortico. En in het steden en op het platteland kwamen steeds meer fabrieken. Ja, factories. Een fabriek is een grote ruimte waarin mensen werken met machines en waarin ze heel veel tegelijk produceren. Hier zien we het. Door machines konden ze veel meer produceren. Ja, dat was een hele grote verandering. Daarom cambio grande in tempo cortico. En ook Amerika raakte geïndustrialiseerd. En de rest van de wereld deed dat ook. Maar in de rest van de wereld kwamen langzaam fabrieken. Dat ging niet zo snel. Ja, zo dingen mundo. Industriële revolutie. Amerika ging het snelste. De rest van de wereld ook. Maar niet zo snel als Amerika. Om al deze machines te laten werken, was er veel energie nodig. Ja, energy is the thing that makes machines work. Dat was in het begin vooral steenkool. Steenkool is datgene wat je op je barbecue hebt. Wat dingen is de barbecue. De coals, chickie. En het zijn dezelfde kolen die voor een groot deel in heel veel delen van de wereld onze lampen doen aangaan, onze airco's laten draaien. In Curaçao hebben we windenergie en een beetje waterenergie, maar in heel veel plekken in de wereld heb je nog steeds steenkool. En steenkool hou je onder de grond. En in heel Europa waren er grote steenkoolvoorraden die lampen lieten draaien, verwarming, heating. Ja. Dus allerlei machines werden aangedreven, they were driven, door steenkool. Steenkool, tá uma palavra hope importante. Ja? Steenkool, the coal drove the machines, made the machines move and turn. Aan het einde van de 19e eeuw, at the end of the 1900s, werden de mogelijkheden van aardolie ontdekt. In het aardolie zit het woordje aard, want this is all you get from the middle of the earth. Ja? Dus vandaar ook aardolie. Aardolie haal je uit de grond en dan ga je er allerlei dingen mee doen. Verwarmen, mengen met andere stoffen, weer laten afkoelen. En je doet er allerlei dingen mee en dan kun je het gebruiken om in je auto te doen. Nou, aardolie was goedkoop en was makkelijk te vervoeren. En je kon er allerlei verschillende producten van maken. Ja? Dus van aardolie kun je allerlei dingen maken, allerlei verschillende producten. Het zit zelfs in je kleding, het zit in je meubels, it's in your furniture, it's in your clothing. Ja. Tur Arianan, CKJ, daar zit aardolie in. Ja. Dus dat moet je wel weten. Nog steeds trouwens. Het wordt in heel veel dingen. It's used in all kinds of products. Kerosine, dat is voor vliegtuigen. Ja, kerosine is used in airplanes. Benzine, dat doe je in je auto. En stookolie, dat wordt heel veel gebruikt in schepen. Ja, stookolie is mainly used in ships. Aardolie werd daardoor steeds belangrijker voor de algehele energieverbinding wereldwijd. So, the energy worldwide, ja, ding Europa, ding Amerika, ding Curaçao, todo el mundo
aardolie te hopi importante. Importancia te crece. The importance grows in the world. Dus aardolie wordt steeds belangrijker in de wereld om de machines aan te drijven, om te zorgen dat onze lampen draaien, dat onze auto's rijden, maar ook dat allerlei verschillende producten konden worden gemaakt. Ja? Dus aardolie, dat werd steeds belangrijker in de wereld. En ook om allerlei producten ervan te maken. Ja, dus that's why it also became more important. Dat hebben we dus gezien. Nou, aardolie, het gaat ook een rol spelen op ons eiland. Also on our island, Curaçao, aardolie wordt steeds belangrijker. Ja? Dus de vraag was, de industrielanden zoals Nederland en Amerika en Engeland en Frankrijk en Duitsland, tinha uma pergunta, com nanta usa aardolie dingen mundo. Ja? E para Amerika, e para Europa, com nanta usa esse aqui. Hoe konden ze dit gaan gebruiken? Hoe konden industrielanden gaan zorgen dat ze ook deze olie konden gaan gebruiken? Nou, er kwam een bedrijf in 1917, door die fusion, dus 2 bedrijven gingen met elkaar fuseren en samen werd dat de Shell. Dit gebeurde in 1917. 2 bedrijven, daarbij junto, una compañía, en nombre di compañía wordt Shell. Dat is Shell. De Shell is best wel een beroemd bedrijf. Het is best wel een beroemd bedrijf, een compañía famosa. Nou, in de koloniën en olierijke landen gaan ze onderzoek doen van ja, naunda ta olie. Unda ta olie. Where is oil? En als er olie was, dan werden er raffinaderijen gebouwd. En dan zullen de olieproducten kunnen worden verkocht door Engeland, door Nederland, door Amerika. En dan konden ze daar winst van maken. Dus die bedrijven, todo el mundo, dan te construir raffinaderijen to sell the oil and make a lot of profit with it. Ganache. Ja? Dus overal dan te construir raffinaderijen para ganache, to make profit. Ander bedrijf is de Esso. En de Esso is bekend, it's famous, the Esso, because in Aruba, the oil refinery wasn't of the Shell, but it was of the Esso. Ja, dus de Esso en de Shell zijn 2 bedrijven, dos compañías, ja, te construir raffinaderijen, riba e ABC-eilanden. Islanan ABC. Ja, dus de Shell en de Esso. En de Esso was eigenaar van de rijke Amerikaan Rockefeller. Dat was een rich American. En hij ging ook op dezelfde manier te werk. Hij deed hetzelfde ding. Nou, er ontstonden nu grote multinationals. Portable conoce palabra aquí voor die aardrijkskunde. Ja? Een multinational is een bedrijf, dan compañía, actief, riba todo el mundo. Denk todo el mundo. Ja? Over heel de wereld is een multinational actief. En die ging zich bezighouden met het boren naar. So you have to drill oil to get it up. Ja, aardolie zit diep in de aarde. Het verwerken. Dus je moet er heel veel dingen mee doen om er olie van te krijgen. En dat dingen mee doen, nostayama is aqui verwerken. Dank de hasiku e olie. Nostayama is aqui verwerken. En het verkopen, to sell the oil. Ja? Dus zij gingen zich bezighouden, die multinationals, zoals de Esso en de Shell, met het boren naar, het verwerken en het verkopen van de olie. Na dit filmpje komt ook een filmpje over de vragen.